Volgens mij kunnen we beginnen. Nou, mijn naam is Sarah Wubbe. Ik ben Operations Director bij Dept. En Account Manager voor klanten zoals Just Eat Takeaway, ANWB en Bugaboo. Nou, vandaag gaan we het hebben over Headless CMS. Samen met onze partner Contentful. Die ook aanwezig is in de Q&A, in de chat. Dus als daar specifieke vragen voor zijn, kun je ze daar stellen. En uiteraard met onze klant Avans Hogeschool. Michael Spaans, welkom. Jij bent digitaal strateeg bij Avans. En nou, we werken met veel plezier samen. En jij gaat ons nou, wat meer vertellen over hoe jullie Headless CMS hebben toegepast binnen Avans. En nou, wat daar de overwegingen in zijn geweest. De techkant die is represent met Jasper Steenweg, solution architect bij Dept. Heeft een mening over Headless CMS en het hoe en waarom. Dus die gaat ons daar meer over vertellen. Ja, zoals jullie in de intro van het event ongetwijfeld hebben gelezen, is flexibel en schaalbaar zijn superbelangrijk in deze huidige tijdsgeest. En nou, daar biedt een Headless CMS uitkomst. Nou, het is interessant om te weten hoe en wat. En misschien, Michael, kan je ons eerst eventjes vertellen. Wat hebben we bij Avans gedaan? Wat is de reden dat jullie met ons zijn gaan samenwerken? Ja, ja, wij bij Avans hebben natuurlijk het is een hogeschool. We zijn afhankelijk, zeg maar, ook van de echte online, of de open avonden, open dagen, die altijd fysiek werden gegeven. Ja, in de huidige tijd was het ook niet mogelijk. De eerste open dagen en avonden waren in oktober en november. En dan was het niet mogelijk om fysiek naartoe te gaan. Dus we moesten een online omgeving creëren op korte termijn, waarbij we dus een moment voor de studiekiezer konden hebben om daar aanwezig te zijn. En dus die vraag hebben we eigenlijk bij Dept neergelegd. Hoe gaan we dat dan doen? En hoe gaan we dat snel doen in die zin? Want we hadden natuurlijk maar een korte periode waar we in zaten. En ja, wat zijn daar de mogelijkheden voor? Ja, daar zijn we toegekomen tot een hele mooie omgeving. Maar daar gaan we voorafgaand kunnen we natuurlijk ook wat technische vraagstukken vooraf. Hè? Hoeveel bezoekers hebben we te maken? Het zijn 3000 bezoekers die dan naar zo'n event komen op één avond. Die allemaal hetzelfde tijdstip binnenkomen, omdat het live talks zijn. Dus ja, wat is daar dan de beste architectuur voor? En die vragen we natuurlijk bij Jasper ook neergelegd. Van wat is daar dan handig voor? En daar kwamen we eigenlijk op het Headless CMS uit. En wat dat inhoudt, ja, waarom dat dan zo geschikt is. Daar gaan we het natuurlijk nu over hebben, ook met Jasper. Dus dat. Ja, die Avans Open was natuurlijk ook. Het is sowieso een stukje performance wat we moesten coveren. Hoe gaan we ermee om dat al die studenten tegelijkertijd binnenkomen? Aan de andere kant ook de beleving aan de voorkant. Dat is ook heel belangrijk. Hoe ga je een event uiteindelijk op het internet tonen? Dus daar zit ook de focus zit heel erg aan de voorkant. En op frontend en op de beleving, de experience, user experience. Ik denk ook wel een belangrijk onderdeel in uiteindelijk de keuzes die we gaan maken. Daar heb je bepaalde disciplines voor nodig, hè, skills, rollen. Dus ja, van daaruit zijn we een selectie gaan doen, hè, of in ieder geval een CMS gaan kiezen. En vanuit techniek kwamen we daarvoor al gauw bij een headless CMS. Omdat we met een headless CMS ja, biedt heel veel flexibiliteit, heel veel mogelijkheden. Maar ook snelheid in ontwikkeling. Het gaat om bijvoorbeeld keuze in de technologie aan de voorkant. Nee, je bent niet direct verbonden met met de CMS zelf. Wat je wel hebt bij bijvoorbeeld een traditioneel CMS. Traditioneel CMS, dan bouw je de applicatie volledig in het CMS. En doe je ook het CMS mee deployen, een release als het ware. En heb je dus ook mensen nodig die zowel het CMS kennen als de frontend mee kunnen werken. En daarin heb je ook nog heel veel verschillende type CMS-systemen natuurlijk. Maar ja, voor de wensen vanuit Avans Open, als het de nadruk ligt op een stukje performance, hoe gaan we ermee om met dat kritieke punt? Stel, het was 8 uur of 9 uur 's avonds gaat de open dag open. En dan hangt iedereen zeg maar aan de poort op hetzelfde moment. Want ze gaan allemaal om, net als eigenlijk nu. Ze gaan allemaal op hetzelfde moment moeten ze naar binnen. En hoe zorgen we ervoor dan dat de boel blijft draaien? En aan de andere kant, hoe
kunnen we ze dan ook nog eens een keer een hele mooie beleving gaan geven, die we ook nog in korte tijd voor elkaar kunnen krijgen. Dus ja. Dat was ook technisch, hoe ik het in ieder geval heb begrepen, wat de grootste uitdagingen waren. Ja. En Headless paste heel goed in, omdat we een SaaS-oplossing hebben gekozen. En SaaS is voor ons beheerd, managed. Het is eigenlijk een oplossing, Contentful, heeft global scalability. Dus eigenlijk is daar het stukje CMS is helemaal gecoverd. We hoeven daar niet zoveel aan te doen. Het CMS wordt gekozen. Het is vrij eenvoudig voor een developer om daar mee te werken, om daarmee aan de slag te gaan. Dus dat, omdat het heel goed gedocumenteerd is sowieso. Maar ook best wel recht toe recht aan hoe je content uit een CMS kan krijgen. Ik denk dat het ook wel scheelde in ontwikkeltijd, toch? Hè? Want met back-end developers, meestal is het half-half zo'n project. Dat het ook wel, in die zin ook wel, bij Contentful staat al, eigenlijk al hoe je back-end staat er. Dat is een groot voordeel. Hè? En ook het CMS-specialisme is dan minder aan de orde. Ja. Doordat we het CMS, is er al, is heel eenvoudig om te gebruiken voor een developer. Die snappen dat vrij snel. Onze ervaring is dat binnen een halve dag hebben ze dat allemaal wel door hoe het werkt. Het wordt ook heel veel herbruikbare of standaarden gebruikt. Zoals een GraphQL API om goed content te kunnen queryen op allerlei manieren. Of een hele goed beschrijfde REST API. Waar heel beschrijvend wordt aangegeven hoe je data kan ophalen. Dus als ze dat heel snel doorhebben, dan kunnen we daar ook meer front-end gespecialiseerde developers op zetten. Die dus focus hebben op die beleving en die ook veel meer controle kunnen hebben over het gehele project van voor tot achter. En dat heeft bij ons wel geleid ook tot snellere ontwikkelingen. Dus daarmee kunnen die jongens sneller ontwikkelen en hebben ze minder afhankelijkheden die je wel hebt bij een traditioneel CMS. Ja. Je zowel het CMS moet ontwikkelen, je moet ook in de code en de ideeën in zo'n CMS moet je ook ontwikkelen. Dus er zijn restricties, daar krijg je mee. Ja, maar en misschien Jasper, om je even te ontbreken. Michael, wat waren voor jullie dan de belangrijkste overwegingen om voor Headless te gaan? Ik bedoel, dat heeft natuurlijk allerlei voordelen die ook genoemd worden. Hè? Flexibiliteit, snelheid, et cetera. Maar hebben jullie echt gekozen voor een Headless specifiek voor Avans open dagen? Of heb je echt een groter plaatje in je hoofd gehad? Nou, het is vooral nu als pilot, hè. Het is natuurlijk best wel een nieuwe ontwikkeling. Maar ook als pilot, je gaat natuurlijk naar een beleving van de gebruiker. En die zit niet alleen op een website, maar die zit ook op zijn telefoon, dus in een app of andere middelen waar die gebruikt of in de toekomst nog tegen gaan komen. Waardoor je frontend dus anders is dan je backend. Maar je backend eigenlijk in die zin altijd hetzelfde blijft. En wat je nu vaak hebt, is dat je voor, als je een app gaat ontwikkelen, ook een hele backend structuur gaat maken, wat je weer op voor een website helemaal opnieuw moet op gaan zitten. En nou heb je dus één backend structuur die je naar verschillende frontenden kan gaan sturen. En dan ben je veel flexibeler in de toekomst. En dat gaat natuurlijk ook twee kanten op. Hè. Stel dat je een ander frontend wil, dan heb je dat ook zo gebouwd. Ben je dus niet afhankelijk zeg maar, van de backenders en de developers die je daarin hebt. Want je kiest ook weer daar weer een geschikte platform voor. En Contentful is daarin heel, heel vrij en flexibel en goed opgezet. Snelheid is echt geniaal snel, zeg maar, zo fijn is ook qua beheren. Dus voor jou was onder andere een belangrijke overweging om dus vol in te kunnen zetten op de beleving voor de gebruikers en te kunnen ontsluiten naar meerdere voorkanten. Voor de toekomst. Ja. En dit is als pilot is het heel goed, heeft het heel goed gewerkt. Hè? Je moet nadenken dat we voor voltijdopleidingen zitten met 120 verschillende opleidingen. Die allemaal een eigen content ook willen presenteren met video's, teksten, verwijzingen naar andere pagina's. En dat hebben we dus ook voor een deeltijd of een associate degree, andere momenten, weer helemaal omgezet. Wel in dezelfde frontend applicatie, maar de backend heeft dan weer andere onderdelen uit het Contentful gehaald om daar weer de frontend mee te vullen. Ja. Dus dat waren ook echt super flexibel. Hoe ervaren de content editors een Headless CMS? Ja, super fijn. Je hebt alles op één plek en je kan alles hergebruiken op de manier hoe je het structureert. En ja, in die zin is het gewoon ook super snel qua beheer. Hè. Je bent dus niet afhankelijk van
een platform waar je in ontwikkelt. En als daar iets in niet goed is gegaan, dan ben je dus afhankelijk van waar het niet goed is. En dat is nu niet. Het is gewoon stabiel. En ook met nieuwe wensen of als we een extra veld nodig hadden, dan was het ook binnen no time was het gevuld en dan konden we het gebruiken. En ook de frontenders konden dan weer eigenlijk middels die API weer ook aan de voorkant gaan tonen. Dus dat, je bent ook dus onafhankelijk van elkaar in die zin. Dat kon ook snel doorontwikkeld worden, doordat we ook componenten gedreven werkten. Hè? Dus we definieerden componenten. En die componenten konden we ook langzaam doorontwikkelen. En daarmee konden content managers ook eenvoudig en snel de content toevoegen. Ik denk ook wel leuk om te noemen, zeker ook vanuit de editorial experience, dus hoe content managers met het systeem omgaan. Als je naar zo'n SaaS-oplossing kijkt, als content voelt dat het ook doorontwikkeld wordt. Het is één centrale applicatie die voor allerlei andere klanten van content voor ook gebruikt wordt. En ja, daar lift je ook op mee. En wanneer je weer voor een meer traditioneel CMS gaat, waar je zelf de hosting doet bijvoorbeeld, of waar je jezelf verantwoordelijk bent voor je deployments, zul je ook je eigen versie-updates uitvoeren. Ja, dat zijn dingen die worden nog wel eens vergeten of lopen achter. Of daar ben je voor weer direct afhankelijk van een development team. Ja, ik vind dat soort dingen. Ja, en dat wordt nu helemaal, daar word je nu helemaal door ontzorgd. Dat is wat je ermee wil zeggen, toch? Ja, wij in ieder geval wel. En in die zin ben je dus ook minder afhankelijk van een full stack developer. Hey, ik ben echt met frontenders kan je zoveel al vooruit, zeg maar, in zo'n CMS. Dus daarmee de vendor lock-in of de resource, resources die lastig zijn, Michael, daar ben je in ieder geval vanaf. Ja. Ja. Hey, maar dat klinkt eigenlijk wel een soort van een beetje te mooi om waar te zijn allemaal. Maar er zal toch ook wel iets zijn wat ontbreekt als je het vergelijkt met een traditioneel CMS. Of wat in die pilot minder lekker ging. Kunnen jullie daar wat meer over vertellen? Ja, ik denk dat bij ons vooral de wens was om een goede preview te hebben van wat we aanpassen in het CMS. En hoe dat aan de voorkant eruit zag. Daar hebben we wel wat oplossingen ook voor gevonden tijdens het project. Het zit er niet standaard in. Dat is anders ten opzichte van een traditioneel CMS, waar dat al is in ontwikkeld natuurlijk. Er is ook een periode voorafgaand natuurlijk, waardoor dat ook mogelijk was. Maar dat is wel prettig. Wat voor oplossingen hebben jullie daar dan voor gebruikt, Michael? Nou, volgens mij was het eigenlijk gewoon real-time dat je gewoon kon kijken dat het aangepast was. En toch Jasper, hoe hebben we dat opgelost met het preview-stuk, zeg maar? Een preview API zit daarop. Hè? Yeah. Dus je kan data tonen en daarna kun je die preview in een preview-omgeving weer dat dan bekijken. Ja. Dat zijn dingen die anders werken dan bij andere CMS'en. Ik leg vooral de vergelijking. Als we over headless CMS praten, wat is dan het grootste verschil tussen de traditionele CMS'en? Dat is interessant, denk ik. Hoe leg je de relatie tussen een headless CMS en je front-end applicatie? Bij ContentFool kan dat via preview links bijvoorbeeld. Hè? Dus dan kun je ook een link maken daarin en uiteindelijk die specifieke pagina gaan previewen met preview-data, met je draft-data bijvoorbeeld. Dus daar zijn allerlei opties voor. We hebben daar ook wel aardig wat learnings voor gehad. Hè? In de afgelopen jaren ook met verschillende andere systemen en applicaties waar we mee hebben gewerkt. Dus van daaruit hebben we ook heel veel geleerd. Ik denk ook nadelen die er kunnen zijn is bijvoorbeeld navigatiestructuur. Hè? Hoe ga je daarmee om in headless systemen? Voorheen hadden we vaak ook boomstructuren. Dus dan kun je vanuit de content managers kunnen heel overzichtelijk zien waar de pagina's zich bevinden in de boom, in de navigatieboom. Dat zijn dingen, daar kun je in ContentFool ook overheen werken door dat op een andere manier in te richten, zodat er alsnog heel veel controle is over de navigatie in je webapplicatie. En je moet er goed over nadenken over hoe je het inricht. Ja, het is een andere, voor content managers is echt een andere manier van inrichten. Je bent echt inderdaad niet met pagina's bezig, maar onderdelen van pagina's die je dus gaat rangschikken op een door jou aangemaakte pagina. Dus dan gebruik je content van die je één keer aanmaakt. Bijvoorbeeld stel je hebt een over deze opleiding stukje tekst en die kan je dus op verschillende plekken in de website gebruiken en terughalen. Ja. Dat is maar één componentje zeg maar in het CMS waar je dit vult. En dat hergebruik je eigenlijk op verschillende plekken. Dus je gaat echt met een structuur, zeg maar, een heel andere structuur aan de slag. En je ziet het ook veel meer in het master template bewijzen van waarin je dingen zet. Maar dit zijn echt
ja, losse elementen die je dan overal weer in andere plekken terug kan halen. Dus de voorkant is ook, wordt dan meer een render engine. Hè? Dus we halen content op en we herkennen de specifieke content of componenten. En dat wordt door een functie, of de front-end developers, een soort rendering engine, gaan we gewoon die componenten achter elkaar tonen op de webpagina's. En daardoor, ja, dat geeft ook veel controle voor de content managers als het gaat om het hergebruik van content, hè, wat je net zegt, Michael. Of bijvoorbeeld het sorteren van je componenten op een andere manier tonen. Dus dat is heel interessant. Ja. En als het gaat om hergebruik van content, dan komt het ook vaak meer op de hoe structureer je je content in het CMS. En hoe ga je om met bijvoorbeeld velden zoals SEO-data. Wat heel interessant is voor websites natuurlijk, maar misschien voor andere applicaties die zelf ook gebruik willen maken van diezelfde content, is dat minder belangrijk. En dan zou je dat bijvoorbeeld onder een kopje meta-informatie, metadata kunnen onderbrengen. Zodat het niet behoort bij de core data van dat specifieke artikel of stukje content, maar dat het meer extra informatie is over deze pagina, specifiek voor verschillende kanalen die daar gebruik van willen maken. Ja, dat is een interessante. En wat we net, wat jullie net aan het begin ook zeiden, hè? Het stond vrij snel, gaf je ook aan, de pilot. Maar ja. aan wat voor doorlooptijd zou je moeten denken met een headless CMS ten opzichte van een traditioneel CMS? Zit daar verschil in? Nou ja, hetgeen wat wij nu gebouwd hebben voor de open avonden was echt binnen 4 weken, misschien 4,5, inclusief testperiode. Het ging echt heel snel. En met de frontend kon ook heel snel gestart worden. Dat was binnen no time. Normaal ben je eerst heel je structuur aan het opzetten. Moet je heel je achterkant in orde hebben voordat je erop kan gaan bouwen. Nu stond dat er grotendeels. We maakten ook wel gebruik van hetgeen wat Avans al had. Bijvoorbeeld aan informatie over opleidingen hadden we dan wel automatisch ingeladen. Dus dat kwam dus vanuit een centraal systeem uit. Het stond er wel heel snel. En dus dan kon je ook met frontend ook met echte data gaan werken. En dan kon je ook zien wat je deed. Omdat de backend eigenlijk al helemaal stond en die je ook gewoon kon vullen. Dus in die zin kon je ook simultaan werken. En vaak wordt er ook, pas wanneer de backend gereed is, kan je pas beginnen met content vullen. Maar nou is de backend al vrijwel in no time gereed, waar je die dus samen met frontend eigenlijk al kan starten met het vullen van je website. Ja, dat scheelt gewoon echt in tijd. Ja. Ja. Ik denk, 4.4 heeft het ook denk ik wel echt geholpen dat we onze frontenders helemaal, die konden gewoon de complete website van voor tot achter maken. En dat heeft echt ook veel snelheid, voor heel veel snelheid gezorgd hierin. Hè? Die autonomie en minder afhankelijkheden in de teams en gewoon snelheid maken. En vooral die focus ook op een 3D-wereld zat ook veel minder dan op het CMS zelf eigenlijk. Dus dat was wel heel fijn. Maar ja, het hangt ook sterk af van wat je uiteindelijk als scope ziet, hè, natuurlijk. Dus we hebben nu deze specifieke sites hiermee gemaakt. Is het sneller of langzamer dan traditioneel CMS? Hangt denk ik sterk af van je requirements ook die je zet. Wat wij wel merken is dat onze developers het erg fijn vinden om met dit soort systemen overweg te gaan. Omdat het ze gewoon ontzorgt. Minder dingen om over na te denken. En sneller naar je doel toe werken. En dat is gewoon superkrachtig. Maar als je het gaat vergelijken met grotere systemen, DXP-platformen, als je requirements gewoon breder en groter worden, dan moet je daar nog steeds goed over nadenken. Is het dus wel jouw oplossing of niet? Heb ik wel het gevoel dat headless. Heb je voorbeelden, Jasper, van requirements waarvan je zegt, als je dat wil, dan past een headless CMS echt niet? Personalisatie, formulieren, dat soort dingen, exit marketing, automation. Als je dat allemaal in één systeem wil hebben en samengevoegd, dan wordt dat wel lastig. Contentful past gewoon erg goed in een API-gedreven architectuur. Hè? Dus waar gewoon al heel veel API's staan, dan kan een contentplatform kan onderdeel zijn van zo'n API-laag. En dan is het ook veel makkelijker in hergebruik. En daar past het ook heel goed, best of breed. Hè? Dus waarin gewoon losse marketingplatformen zijn, een los contentplatform en een losse formulieren engine bijvoorbeeld. Om dat soort dingen om te brengen. Alhoewel dat tegenwoordig ook allemaal in marketing automation ondergebracht wordt.
Is het ook niet de combinatie van, hè? Want het is sowieso, kijk, headless heb je sowieso veel content staan. Ja. En het is natuurlijk wel, stel dat je een corporate site helemaal in headless hebt opgelost en je wilt een campagne site gaan maken, kan je natuurlijk wel van de content gebruik maken die in de headless CMS staat. En daar ook gewoon een front-end campagne site op creëren. En je hebt alle content heb je daar staan. En dat je bent dus wel sneller. Ik kom ook uit echt wel een commerciële hoek met campagne sites die 3 maanden live moesten staan. Daar hoef je ook geen backend helemaal voor op te zetten meer. Dat gaat allemaal vanuit het headless structuur. En dan heb je nog ook dat je front-end gescheiden is van je backend, wat dus voordelen heeft. Kijk, en dan is het wel, kijk, je moet het niet vergelijken met WordPress websites. Dat is gewoon een ander segment, zeg maar, zit je ook in. Hè? Je ziet andere performance, kwaliteit van de code, maar ook gewoon van de veiligheid, zeg maar, van je platform. Dat is gewoon zo'n groot verschil. Dus als je dan kijkt naar wat voor type websites heb je, dan moet je toch wel wat ander segment gaan denken, zeg maar, dan een WordPress of een... Ja, schaalbaarheid is ook veel makkelijker. Hè? Zo'n front-end-applicatie kan heel dun zijn. Je hebt het hele Jamstack-architectuur bijvoorbeeld voor. Dat is echt, gaat over static site generation. Dus dat je pagina's, hè, zoals bij het traditionele CMS, wanneer je een pagina inlaat, dan wordt die gerenderd op de server. Wordt er een database nog geraadpleegd om de content op te halen. En uiteindelijk wordt alles samengevoegd in je HTML-pagina. En waarbij bij static site generation wordt de HTML-pagina wordt al tijdens de publicatie van je content, wordt de HTML al eenmalig gegenereerd. En gaan we alleen eigenlijk de HTML-pagina hosten op de server. Nou, dat is veel makkelijker om op te schalen over verschillende continenten bijvoorbeeld, dan wanneer je CMS mee moet nemen met je databases, met allerlei Redis cache bijvoorbeeld, om dat over verschillende machines te kunnen draaien. En statische pagina's kun je gewoon in een blob storage, een disk drive. veel makkelijker om dat soort dingen op te schalen. En CDN's, Content Delivery Networks, die al dit soort HTML-pagina's en afbeeldingen, die kunnen dat gewoon allemaal cachen in het geheugen. En daardoor heb je eigenlijk bijna geen machines meer nodig om je website over de hele wereld op te kunnen schalen bijvoorbeeld. En ja, dat is heel krachtig. En door de integratiemogelijkheden van een platform als Contentful is het ook heel makkelijk om bijvoorbeeld door middel van events. Hè, dus je kunt op allerlei eventjes in zo'n systeem kun je je abonneren met code. Dus wat we dan doen is... Een beeldplatform triggeren op als de content gepubliceerd wordt. En vanaf dat moment doen we die HTML-pagina genereren. En uiteindelijk is dat wat gehost wordt in je Azure of Amazon Cloud-omgeving. Ja. Hey Jasper, er komt ook een vraag voorbij van Robert. Die vraagt, worden deze statische HTML-pagina's nog veel gebruikt? En hoe werkt dat dan met betrekking tot personalisatie? Ja. Personalisatie is iets wat, dat kan op verschillende manieren werken. Je kan het al op de server gaan personaliseren. Er zijn ook allerlei JavaScript oplossingen om dat bijvoorbeeld in de browser te gaan personaliseren. Dat zijn inderdaad dingen waar je goed over na moet denken, als dat soort dingen aan de orde zijn. Het kan ook zijn dat het een hybride vorm is van... wat we ook vaak doen met Next.js, dat hebben we ook trouwens bij Avans Open toegepast. Dat is waar de eerste page hit, die wordt op de server, wordt die gerenderd. En vanaf dat moment worden alle opvolgende pagina requests worden als een single page application uitgevoerd. Dus dan is het gewoon een API call naar het CMS om de content op te halen. En is de frontend op dat moment, wordt alleen de content wordt even aangepast en dan kun je weer verder. Dat zijn mooie technieken, dan kun je ook hele soepele pagina overgangen, kun je daarmee realiseren. En dat het even soepel... in en uit Fade bijvoorbeeld, om volgpagina's te laten zien. Dan wordt eigenlijk de experience van de gebruiker eigenlijk gewoon wat vloeiender en minder echt pagina-ladend, zeg maar. Omdat de snelheid gewoon omdat hoger ligt, zeg maar, dan normaal. Ja, het wordt veel soepeler. Er gebeurt veel minder in de browser. Hè. Er hoeft veel minder over die lijn heen en weer. En de browser hoeft veel minder te doen. Dus het is allemaal soepeler en sneller. Ja. En als het gaat om personalisatie, moet je aan de ene kant moet je content of het gedrag van je gebruiker gaan tracken.
Ja, dat gebeurt vaak met JavaScriptjes, waarin die data via een stroompje naar een platform gaat. En aan de andere kant, als we willen personaliseren, dan gaat het op basis van segmenten. Die segmenten die kunnen we weer ophalen via API's. We kunnen dat ook eventueel al verwerken in CMS of net voor het CMS. Om daarin net even wat anders te gaan tonen voor de ene gebruiker dan voor de andere gebruiker. Dus er zijn heel veel mogelijkheden in en opties. En het hangt ook heel erg af van je stack. Hè? Wat gebruik je nu voor personalisatie tooling? Wat zou je willen gebruiken? Wat zijn je wensen? Ja, dus het is niet zo zwart-wit dat een headless CMS personalisatie niet mogelijk maakt. Er zijn genoeg opties. Ja, het is een combinatie van alles. Hè? Ook je frontend applicatie en wat voor techniek dat je daarvoor gebruikt. Maar... Ja. Hey, en je frontend stack, Jasper, die kan je vrij kiezen bij een headless CMS of zit je ergens aan vast? Nee, die is helemaal agnostisch daarin. Dus daarin, ja, het is heel interessant. Hè? Je kan het overal... we hebben .NET Core frontend applicaties. We gebruiken tegenwoordig heel vaak React frontend applicaties samen met Next.js en met Node. Maar het kan eens een goede Java-app zijn of wellicht Mendix of een ander platform wat je maar zou willen gebruiken. Je kan ook je content uiteindelijk pushen naar een marketing automation platform om daar gebruik van te maken in e-mails of andere dingen. Dus daar ook weer de flexibiliteit en de schaalbaarheid. Ja, check. Dat is goed om te weten. Hey, nog andere dingen, Michael of Jasper, die jullie erover zouden willen delen? Nou, ik vind het wel een goed punt wat Jasmin het zei, waar we misschien niet in zijn gegaan nog, is dat je content ook dus gebruik kan toepassen op mails, op wellicht advertenties, dat je dezelfde content daarvoor gebruikt. Dat het eigenlijk een soort bijna redactioneel platform is, hè, waar je dus alles gecentraliseerd hebt staan en dus waar je hergebruik kan maken, dat dus minder verschillende soorten boodschappen verschijnen, omdat je wellicht verschillende soorten beheerssystemen hebt of zo. Ja. Dat is het nu niet. Dat kan je dus allemaal hier nu, omdat het zo schaalbaar in die zin ook, maar ook in de breedte zeg maar schaalbaar is. Van, je kan verschillende middelen gewoon aanspreken en daarin vullen. Ja, dat is ook een goed punt. Misschien ook nog even, er komt nog een vraag binnen van Lennart. Die vraagt, is het mogelijk verschillende lagen van toegang toe te passen binnen Contentful? Dus bijvoorbeeld binnen een model met distributeurs, waarbij ze bepaalde content van elkaar kunnen zien, maar niet alles. Denk aan prijzen of content. Die weet ik even niet helemaal 100% zeker. Het is wel een vraag die ik vaker heb gehad trouwens. Maar wat ik begrijp is dat er bepaalde velden wel zichtbaar moeten zijn voor de ene gebruiker en niet voor de andere gebruiker. Ja. Dat zou dan ondergebracht moeten worden binnen tapjes bijvoorbeeld, iets dergelijks. Nee, ik kan daar nu even geen antwoord geven. Misschien dat Contentful zelf dat... Ja, ik weet dat Rasje ook in de call zit. Dus wie weet, Rasje, kom erdoor als je er antwoord op weet. Anders kunnen we er altijd later nog eventjes op terugkomen, Lennart. Dat valt te regelen. Goeie vraag, trouwens. Is trouwens ook wel een onderwerp nog waar we het over kunnen hebben. Als je een headless CMS-systeem gebruikt, zeker in combinatie met statische HTML-pagina's, dan is het eigenlijk het raakvlak van code met de internet. Met het internet is ook veel kleiner natuurlijk. Hè? Dus security-wise is het ook van invloed. Hè? Hoe minder code je blootstelt aan het internet, hoe minder risico je uiteindelijk ook loopt. En zeker als het gaat om statische HTML, ja, daar zit er echt weinig tot geen risico aan als het gaat om... om security. Dus je ontkoppelt letterlijk alles van het internet af. En als het gaat om alleen die front-end applicaties, die zijn dan ook alsnog veel dunner en hebben over het algemeen niet eens een database waar ze in queryen. En is letterlijk alleen maar het CMS wat queryen. En ja, daarin zijn die platformen, en zeker Contentful ook, volgens mij is Contentful ook ISO 27001 gecertificeerd daarin. Ja, dus je doet ook heel veel aan security om dat helemaal goed op orde te krijgen natuurlijk. Dus een heel belangrijk onderwerp. Maar ook voor klanten kan dat zeker positief invloed hebben. Ja. Hey, dat is misschien nog wel wat een nadeel. Het is niet echt een nadeel. Je moet goed kijken wat je voor terugkrijgt. Want het is in eerste instantie wat duurder. Maar inderdaad, wat je nu zegt, moet kijken wat je voor terugkrijgt. Als je dat zelf al moet regelen, zelf die developers daarvoor moet inschakelen, dan gaat het kostenplaatje natuurlijk ook wel snel stijgen.
En nu gebeurt het één keer door Contentful. Zij richt het goed in en daar kan je op vertrouwen met zijn ISO-certificaat. Ja, dat is, dan ben je er gewoon los van. Dan hoef je daar geen zorgen om te maken. Dat hebben we ook dus niet gedaan. Hè? En ook niet voor performance en voor veiligheid. Dus dat is ook echt wat voor mij ook heel belangrijk is, zeg maar, met name als je straks persoonsgegevens gaat delen of benoemen, dat je dat echt wel gescheiden hebt ook van elkaar. En niet dat er dan iemand via een /admin heel veel probeert in te loggen in je CMS, bij wijze van. Hè? Want dat is nu helemaal niet. Het staat helemaal los daarvan. Nee, dus die goede, die beveiliging en dat ontzorgen, dat was voor jou wel een belangrijke eis. Ja. Ja. Ja, duidelijk. Goeie. En de achterkant ook, het admin interface bijvoorbeeld via je eigen identity provider, het koppelen met met het platform zelf, geeft ook nog meer security en controle aan die kant. Dus dat is enerzijds de voorkant, maar ook je eigen werkgevers of werknemers, die kun je dus ook via hun eigen inlogaccount toegang krijgen tot content. Ja. Hey, en hoe ziet de toekomst eruit, zowel voor headless als trend als voor Avans? Als trend, dat kan Jasper iets over, maar afval van ons. Kijk, ja, wij kijken naar de doelgroep, wij kijken naar de gebruiker. We zitten met name in de jonge doelgroep te maken natuurlijk. De verschillende devices die groeien. En als ik de laatste 10 jaar zo even benoem wat we allemaal tegen zijn gekomen. Ja, dat, en hoeveel CMS je dan al hebt gehad, zeg maar, als bedrijf zijn van die jaren. In de loop der jaren om alle middelen, zeg maar, te kunnen voorzien van de juiste informatie. Ik denk dat het is daar veel... Ja, veel een belangrijke rol gaan spelen, omdat je veel flexibeler bent. Het gaat twee kanten op. Zowel als je geen developers bijvoorbeeld in een bepaald CMS kan vinden. Dat heb je nu niet. Je hebt alleen maar frontenders. En die zijn vaak generiek. Die kennen vrijwel alle talen. En zoals Jasper zegt, je kan in alle talen erop schrijven. Dus je bent wat dat betreft ook veel flexibeler. Het gaat en de device willen bereiken, maar ook de bemensing. De capaciteit die je hebt. We weten allemaal dat... back-end developers wel redelijk lastig te vinden zijn in deze markt. Daar heb je dus één zorg minder in die zin. Vrijwel, hè? Dat zeg ik niet helemaal. Maar... Nee, zeker. Maar dat is, dus is voor alles wat te zeggen. Maar ik snap de overweging. Dus wat jullie betreft is het zeker iets voor de toekomst om vaker te overwegen. Ja. En Jasper, hoe zie jij dat? Ja, ik overweeg het sowieso al heel vaak. De flexibiliteit en de mogelijkheden en de simplicity en hoe eenvoudig het ook in gebruik is, dat is voor mij heel belangrijk. Hoe minder complex onze oplossing, hoe beter en hoe meer van waarde kunnen toevoegen aan de juiste front-end applicatie. Dat is gewoon super belangrijk. Dus dat zijn dingen. En daarnaast vind ik het heel leuk dat, dit is al een tijdje in opkomst, hè? Het hele headless verhaal, maar is het er gewoon al. We zien ook dat onze klanten daar veel meer naartoe aan bewegen zijn. En daarmee ook de ontwikkeling van dit soort systemen. Het gaat maar door. Ze zijn vaak als SaaS. En misschien dus één centrale applicatie waar iedereen gebruik van maakt. Dat geeft ons heel veel waarde. Als er een nieuwe feature uit is, is die gelijk beschikbaar voor iedereen. Dat doen ze overigens over het algemeen heel veilig. En via canary testing. Dus eerst is een kleine release naar een select gezelschap in beta testen. En van daaruit langzaam uitrollen over meer een grotere klantengroep. Dat is in ieder geval hoe ik denk. Ik krijg alle mails binnen altijd. Het is ook de best of breed approach. Hè? Dus het beste van de verschillende onderdelen kiezen. Dat zie je dus ook hierbij. Hè? Waar je een SaaS of een CMS hebt. Een headless CMS. Daarnaast een tool voor je personalisatie aan toevoegen. Het past allemaal op je bestaande API. Je gaat eigenlijk verschillende van dit soort systemen naast elkaar zetten, zodat al je front-end applicaties daar gebruik van kunnen gaan maken en daarop kunnen meeliften als het ware. Dus hergebruik van content als het gaat om CMS. Diezelfde personalisatie engine weer gebruiken in combinatie met die specifieke content. En ik vind het ook heel fijn dat dit soort systemen heel makkelijk te integreren zijn. Dus ze kunnen ook heel goed koppelen bijvoorbeeld met DAM-systemen. Een binder of Cloudinary. Het zijn allemaal dingen die zijn over het algemeen standaard al geïntegreerd. Je kunt ze ook uitbreiden. De custom velden toevoegen. Daar heb je ook mogelijkheden toe om bijvoorbeeld net even jouw eigen
specifieke bedrijfsspecifieke veldje toe te voegen in het systeem, wat even een koppeling maakt met een andere tool of platform wat we gebruiken. Ja, ik jij bent enthousiast volgens mij, hè, Jasper? Ja, ik voel het allemaal verder ontwikkelen. Ja, steeds zo. Ja, hey, we gaan richting afronding. Nog één vraag van Menno in de chat. Daarna die beantwoorden we en daarna gaan we afronden. Menno wil weten, hoe past het bij native app ontwikkeling? Jasper? Ja, op dezelfde manier als een front-end applicatie. Dat doen we al regelmatig. Ik denk dat het headless CMS aan zich, dat is gewoon een fit. Dat kan prima, of dat nou via een gateway of rechtstreeks doet. Dat zijn denk ik afwegingen vanuit architectuur die je moet maken. Als het gaat om hoe je je content eigenlijk structureert, is dat denk ik wel interessant om, als je server-driven UI of iets dergelijks toe gaat passen, dan zijn dat denk ik de dingen waar je goed over na moet denken. Hoe, op wat voor manier wil je je content gaan tonen in de app? Hoeveel autonomie wil je hebben in je CMS-systeem over die specifieke content? Dus dat zijn denk ik belangrijkste dingen waar je over nadenkt. Maar ja, je kan een native app gewoon met een Atlas CMS koppelen. Zeker. Daar past het bij. Zo. Ja, ik hoop dat het antwoord geeft op je vraag, Menno. Hey, ja, dan gaan we afronden. Dank jullie wel, Michael en Jasper, voor alle toelichting. Ik hoop dat iedereen die in de meeting zat, er wat aan had. We hebben een opname gemaakt. En mocht je nog even één op één willen connecten of contacten met Jasper of Michael, check dan eventjes de eventpagina met de contactgegevens. En ja, voor nu fijne middag.